Ok, boa tarde, boa noite, bom menino um dia mais. Tem nosso programa História de Igreja de Deus. E me sumamente contento de um dia mais de poder demonstrar também no vosso tato por compartilhar a mensagem, a palavra de Deus. E nós estava tendo um vacância chiquito, pero apesar de ser, nós tem que mesmo ânimo, mesmo smart, mesmo zelo para nós receber a mensagem de Deus. A mensagem de Deus, mas tu sabe, erva marchita, flor por seca, pero sempre ela permanecer para sempre, para toda a eternidade. Esse nós também é parte da história da igreja, nós está continuar de parte aqui no Bisa e a nós também papia da igreja de Tiatira, qual é uma igreja somente interessante que nós temos que estudar a noite à tarde na corso. Por exemplo, me siga lembra tu costa on aqui, Yasha? Sim. Costa on. Ok, olha, a minha Yasha me introduzir e na holandês também. Explica o que nós trabalhamos hoje. Nou, welkom naar iedereen die naar ons kijkt. En speciaal voor Nederland, Almere. En ja, we zijn weer on. Dankjewel voor de gebeden. En ja, ben jij klaar, Fali? Sim, nós estamos claros para nós começar. Ok. E nós também começamos a igreja de Tiatira. Pero primeiro que a igreja de Tiatira, nós também começamos só, tá bom para recapitular, se já passar a última vez, lembra assim, nós tinha quiz, tava tinha obi bom, ela caiu de bonteira, e assim é uma maneira que nós a recapitular a mensagem que nós estava da base com ele. Je moet het voor vertellen. Mas é muito largo. Sim, mas muito Então, a mim também levar passa dentro, só nós começando a Efeso bem arriba, então começar a diz catch é o que é importante de cada igreja e nós chega back na Tiatira. Nou, vorige week hadden we de quiz gehad. En dat is een soort samenvatting van al die eerdere lessen dat we hebben gehad. En we zijn gewoon gebleven bij de gemeente Tiatira. En zoals jullie eerder weten, we doen altijd een kleine samenvatting voordat we in het studie binnentreden. En Correto. daarmee gaan we nu beginnen. Ok, nós promet tema tabata de história de igreja de Deus, tabata a igreja de Éfeso. Nós agora, igreja de Éfeso. Onze eerste gemeente, onze eerste thema was over de gemeente Efeso. Juist. É a primeira igreja de época qual a começar na ano 31 para a ano 100 depois de Cristo. Ja, de eerste gemeente die was begonnen 31 na Christus Juist. tot 100 na Christus, Juist. 100 jaar na Christus. Essa que não deve saber, é desejo, Éfeso. Ja, even kijken, is de PowerPoint goed Steven? Sim, Oké. é PowerPoint do anterior screen, Steve. Aha. Even, dan kunnen jullie nog even volgen. Sim, quem é bom mira, Ja. é Éfeso, tá para é desejo. Efeso staat voor de gemeente van een liefvolle gemeente. Você essa que estava na época caminhando, Jesus acaba subindo no cielo. Dit was de periode wanneer Jezus werd opgenomen in de hemel. Ela larga a mensagem atrás para os servidores. En hij heeft zijn evangelie achtergelaten voor zijn apostelen Juist. en zijn dienaren om het voor te brengen. Correto. Que men, aqui não é candela estava da Hier was de kerk heel erg vurig. Juist. Que men estava a predicar Ze evangelho. waren echt de evangelie aan het prediken. E apóstolo estava a wat cultura costa quadra com o que Jesus ensina. De apostelen waren echt bezig om te kijken of alles netjes loopt zoals Jezus hun hebben geleerd. Aí bate ler dan estranho, de Balaam, Andere valse leren die probeerden de gemeente binnen te komen. dat tem ler Nicolaita na Er banda, waren valse leren van de Nicolaiten. dat tem Jansen Isabel, Er waren ook leerstellingen van Jezebel, afkomstig van Jezebel. pero tudo estava daquela para fora da igreja de Éfeso. Maar in deze gemeente Efeze, konden ze al die vaste leren buiten de gemeente houden. Pastor, é apóstolo estava da igreja. Omdat de apostelen waren in de kerk. Também na cana com Jesus, Die eigenlijk mee met Jezus hebben gelopen. na escute mensagem Ze foi na hebben maestro, ze hebben het gehoord vanuit hun eigen leraar. que men não tem nenhum gente para
hibe mensagem geen dan. betere groepje mensen om juist het zuivere waarheid door te kunnen verkondigen. Tapi sei se nós também Daarom als wij wakro que tá correto e incorreto, willen kijken of iets goed is of niet goed is, fout of niet fout, vals of waarheid, nós mencionamos a Bíblia. moeten we echt de Bijbel gebruiken. Se a Bíblia tem palavra que você registrar para nós, awe. Omdat het Bijbel is het woord die staat geregistreerd dat Jezus heeft achtergelaten voor ons. Se me quita a Bíblia que banda, me pubi sabe nada. Als ik de Bijbel even opzij zet, kan ik je niks vertellen. Tapi sei, nós mencionamos a Bíblia, vamos explicar e costando de Daarom Deus. moeten wij de Bijbel blijven gebruiken om de wijsheden van Gods woord te kunnen uitleggen. Que me Efeso atrobe tapa a igreja vurig, candela. Dus Efeze was een vurige gemeente. E depois nós agora nós vai desde depois de Efeso tá seguir a igreja de Esmirna. Esmirna aqui não também tava tem evangelho de Deus tava tá ainda dentro pureza. In de gemeente Smyrna was de evangelie nog steeds puur. É tão eficaz eu acho que a palavra Esmirna bem Als de je weer de Mirna. gemeente Smyrna bekijkt, het woord Smyrna bekijkt, É representa a igreja puro bouw de persecução. Se é tão eficaz. symboliseerde de naam Smyrna een pure evangelie, een pure kerk, maar onder vervolging. Juist. Que mijn evangelho que sale Efeso, Dus het evangelie die vanuit Efeso is gegaan, den Esmirna ainda tava tá Dus mesmo coisa. in de tijd, in de periode van de gemeente Smyrna, is het nog steeds puur. Não tava nenhum erro den evangelho. Er was geen valsheid in het evangelie. É o único problema de Esmirna tava tá Het enige probleem van Smyrna was quando tava tá perseguir Ze para werden motivo de vervolgd evangelho. omwille van het evangelie. Que mais se tava tá louco tava tá ngando rol den Dat is Esmirna. wat eigenlijk in de gemeente Smyrna gaande was. Pensei eu também sabe se eu acho den carta dirigida para Esmirna. Dus daarom zegt hij, als je in de brief leest die gericht was aan de gemeente Smyrna, Eu também santa pobre, pero sin embargo não tá rico. zegt hij van, ik weet, jullie zijn arm, maar jullie gemeente is arm, maar wel ook rijk. Juist. É contraditório. Ja. Pessoal, como é de pobre tá rico? Dus het is eigenlijk tegenstrijden van hoe kan iemand die arm is en ook tegelijkertijd rijk. Pero não tava tá pobre materialmente, Maar ze waren op de materialistische dingen arm, pero rico espiritualmente. maar rijk spiritueel. Esse é da balhoi mais que turcos. En dat telt meer dan alles. Minha tá rico espiritual e nada material. Beter dat je dan geestelijk sterk staat en verder arm. Pastor, espiritualidade te ajudava a superar tudo sobre a coisa. Omdat die ware kennis van Gods woord, het spiritualiteit, is stijgt boven alles. Juist. Pero, talvez se den Smyrna, eu coisa que estava num rol é persecução de Juna de Deus. Dus het enige wat eigenlijk het ergste was in de periode van gemeente Smyrna is de achtervolging van de kinderen van God. E não sei agora na igreja de Pérgamo. En daarna zijn we doorgegaan naar de gemeente Pergamo. Aqui não, turcos adanha. Hier was alles. Pérgamo te representa a igreja que une com o Estado. Pergamo vertegenwoordigt het gemeente die eigenlijk samen is gevoegd met stad, Juist. met politiek. Lo que me comenta, no momento que a igreja une com o Estado, lo que me comenta, que é poder espiritual a une que poder político. Dus wat we hierbij willen zeggen is dat het spirituele kracht, wat de gemeente had, is samengevoegd met politiek. Juist. E Deus não gosta unimento de spiritual God com houdt niet político. van het mengemoes van het evangelie met politiek. Percebe bis do ancestro de César, do Daarom Deus zegt que está hij de ook, Deus. Geef van Caesar is wat van Caesar en God is van God. E se eu bom, você mira sempre ora poder político, a único poder espiritual, tá costando de mal suceder. En als je altijd ziet, ook in de wereld, als je dan het geestelijke mengt met het politiek, gebeurt alleen maar slechte dingen. Diz para que tu com na mata Jesus. Sta even bij stil, waarom hebben ze Jezus gedood? Se Jesus estava da faia com lei, panang, bíblico, als Jezus een wet overtreden, que não Bijbels, civil,
Bijbels, niet civiel, Bijbels, Não, não, por matar Jesus. konden ze Jezus niet doden. Pero que conhece, Maar wat hebben ze gedaan? para não poder civil, para não matar Jesus, Om de civiele recht te krijgen om Jezus te kunnen vermoorden, na vai ser quem? Ponce Pilato, qual tem poder civil. zijn ze naar Pontius Pilatus gegaan, die het civiele recht heeft om dat te kunnen Juist, para não volbrengen. entrar na complot, Dus ze hebben echt een complot gemaakt. agora não tinha poder civil para lei para matar Jesus. Dus nu hebben ze het recht, civiele recht, om Jezus te kunnen vermoorden, want het staat in de wet. Que para mira de com Deus não te gusta unimento de político com spiritualidade. God houdt echt niet van om het geestelijk te mengen met het politieke. Para mira aqui não em Pergamo net lo que sucede. En in Pergamo is precies wat er is gebeurd. Aqui não Constantino abine den a história, In de gemeente Pergamo is de keizer Constantine voorgekomen, imperador romano, een Romeinse keizer. que estava experto em dirigir guerra não, Dat was heel erg expert in het begeleiden van oorlogen. que estava bom den tática de guerra, Heel goed combate. was in zijn tactiek om hoe hij een oorlog kan winnen. Ela Een pensa, strijd kan winnen. ok, para ganhar é cristiana aqui, Dus keizer Constantine die dacht bij zichzelf, oh, om deze groepering, christelijke groepering te kunnen winnen, para ter paz, impasse ainda business espanhol, om een vrede, een soort vrede juist, te brengen, de ruzie te sissen. correto. Lo que tem quase por join político com cristianismo. Wat hij kon doen is gewoon het waarin geestelijke mengen met politiek. Juist. En dan voilà. In nenhum império prometido, quase história, En als je in de geschiedenis kijkt, se vai Babilônia, als je vanaf Babylonische Rijk kijkt, Medo-Pérsia, Medo-Perzië, Grécia, Griekenland, nunca nenhum império naquele logra unir cristiano com político. geen een van deze koninkrijken is het hun geluk om het christelijk te mengen met politiek. Politici. É único que logra tá Het enige te romano não. zijn de Romeinen. Que ela começar na Constantino, Het is begonnen met de keizer Constantijn. qual a pen estratégia para unir não dois com outro, Heeft echt een strategische tactiek gevormd om hun samen te voegen. qual é tem êxito com isso aqui também. En die had ook exit. No momento que ela é político a join com o cristianismo, Op het moment dat de politiek is samengevoegd met het christelijkheid, e no aba na cristianismo, hij is niet zichzelf onderdanig geworden naar het christelijk zijn of het geestelijke. e não convertir a cristiano, Hij is zichzelf niet bekeerd tot een christen. ela do alsof que ela vira cristiano, Hij deed alsof hij een christen was, pe filtra drenta om zo te mengen in de groepje van Gods kerk. e trek e grupo e para não vir na su En paganismo. die groepje meegetrokken om in zijn paganisme. Correto. Para sombra, Constantino estava pagano Want keizer Constantine was een ongelovige. que estava adorar de outro Deus tan, entre outro Deus solo. Hij aanbad gewoon valse goden. Kuna, Afgoderij. juist, kuna adoptar voor de Babilônia. Dat ze eigenlijk vanaf Babylonse tijd hebben meegekregen. Que men, tá pensei, Constantino estava adorar na e Deus solo, riba já domingo, tá De Sunday. keizer Constantijn was een keizer die eigenlijk een aanbidding gaf aan hun zonnegod. Que pensei, Op de zondag. pensei, assim promecos, or la drenta den cristianismo, que era cambia, tá esse. Dus de eerste, door het samenvoegen te brengen met het christelijkheid, of geestelijk zijn, met het wet,
dingen tempo de Pergamo. Dus dit is plaatsgevonden, dit is de ware geschiedenis van deze dagen. Die heeft plaatsgevonden vanaf het tijdstip van de gemeente Pergamo. É coisa mais grande que é cambio tabata, tá esse lei, qual é sábado, qual cambiar para já domingo. Dat is de wet, de wet die het grootste leugen eigenlijk, die is veranderd, binnengekomen in de kerk, in de evangelie van God. Mas uma tabata tem mais cambio que agora introduzir idolatria. Er waren veel andere valsheden die zijn binnengekomen in het evangelie. Pero é headline, é só que ribatur é cambio aqui. Maar degene die het zwaarste telt is deze verandering. Agora nós estamos em período de Tiatira. En nu gaan we vandaag in het binnentreden in de gemeente Tiatira. Tiatira, seu nome significa sacrifício contínuo. Tiatira, de naam Tiatira betekent een regelmatige offering. Juist. Que mostra a tribulação terrível que o de Deus lá vai sofrer durante a época aí. Dat wijst het tijd dat de kerk van God in die tijdperk gaat echt wordt vervolgd. Juist. Pues outra coisa, nós vamos ver na história para o América de com het nummer Tiatira que está klopt para época aqui, pues outra coisa dan hopi horrible zo sucede. We gaan, wanneer we de gemeente Tiatira gaan lezen, gaan we kijken wat voor verschrikbarende dingen de gemeente van God zijn doorgemaakt in deze tijdperk van Tiatira. Juist. E até começar a saber, na capítulo 2, versículo 18. En als we kunnen lezen in de Openbaring 2, vers 18. Eta bisa, esquive na angel de igreja de Tiatira. Eta convita bisa, eu de Deus, que tem uma maneira flam de candela, supia nanta maneira bronze lombrata bisa aqui. En schrijf aan de engel der gemeente te Tiatira, dit zegt de Zoon Gods, die ogen heeft als een vuurvlam en zijn voeten zijn als koperbrons. Eta sigi bisa dias não é be? Me conocebo obra não. Ik weet wat uw werken. E bo amor. En uw liefde. E fé. En geloof. E serviço e perseverança. En dienst betoonde. E kubo obra dan dia wor. En uw volharding. Ta mais grande. E sunang di prome. En uw laatste werken die zijn meer dan de eerste. Você ora balese tekst não? Subia de bisa. Ora bo bij die história bo documente de com Deus as que bia assim aqui. Als je teruggaat naar de geschiedenis, begrijp je eigenlijk waarom God dit eigenlijk zo heeft gelaten schrijven. Pastor te bisa que na me conhecer obra die awor ta mais grande que staan die prome. Want het zegt hier, je werken, je laatste werken, die zijn meer dan de eerste. Que men tem duas etapas aqui. Tu etapa prome. Dus er zijn twee tijdperken. Juist. De eerste. E tem mais, você deve saber um prome. En een andere, want de tekst zegt, de eerste. Men não vejo eu aqui é duas etapas na aqui, tá? Dus we gaan zo kijken wat de twee verschillende etappes of tijdperken zijn. Que men essa etapa tá algo positivo que Deus sabia de igreja Tiatira. Dus dit was iets positiefs die God heeft gezegd over de gemeente Tiatira. Pero tem algo também que Deus não gosta. Maar er is iets dat God niet van houdt. É também está no versículo 20. En dus in vers 20 zegt hij. Maar meeting essa aqui contra bo. Maar ik heb tegen u. Kubota tolera e moe Jezabel. Dat gij de vrouw Jezebel laat begaan. Quem dat chama sumes profeta. Die zegt dat zij een profetes is. Eta sinha eta hiba mi servidona riba mal caminda. En zij leert en verleidt mijn knechten om te hoereren. Para cometer acto de imoralidade. En om afgodenoffers te eten. E come costan sacrificar na ídolo. Yes. Para mir ansi babai delante. Si para mir aqui não. O aqui que Deus avisa, o aqui que tem contra de igreja, que ela avisa promete, é o ela avisa que não gosta. Kijk wat God tegen deze kerk, deze gemeente had. Nanta tolerar e mulher Isabel, kende ta chama sumes profeta, e ta sinha e ta iba servidona riba mal caminho, o que ta avisa. Dat gij de vrouw Jezebel laat begaan, die zegt dat zij een profetes is en zij leert en verleidt mijn knechten om te hoereren en afgodenoffers te eten. Que menos mira Pergamo a começar e Constantino Adrenta de época ya cambia opi costa de igreja. Dus Efeso is begonnen
En Pérgamo. Oh, Sí. ¿Qué más dice? Pérgamo. sí. Pérgamo is Sí, vertaal ook alweer. sí, Pérgamo. Ja. En Pérgamo, a começar com Dus Constantino. In Pergamo is het begonnen met de keizer Constantijn. Juist. Começar a cambiar coisas da De igreja. keizer Constantijn is begonnen met de verandering van dingen binnen de gemeente. Começar a suar que foundation na palavra de Deus. Heeft echt de fundering van het woord van God eigenlijk geschud. Não que pessoa que, Niet dat hij het kan afbreken. porque a palavra de Deus jamais lo cambia. Dus, want het woord van God zal nooit Você veranderen. deve saber Deus também as coisas awe, amanhã e para God is sempre. vandaag, morgen, gisteren, heden en altijd. Pero a gente é por cambia sua maneira de miracles. Maar het mens kan zijn manier van dingen interpreteren veranderen. Door de mal informação, Door de mensheid een verkeerde informatie te geven. essa informação tá algo hopi peligroso. Informatie is een heel erg gevaarlijke iets. Juist, mas mal informação Want een slechte é informatie consequência de mal decisão. is de consequentie van een verkeerde beslissing. Esse é suceder. En dat is ook gebeurd. Ora ela cambia a informação, Wanneer keizer Constantijn de informatie is veranderd, a decisão estava completamente robês. is die beslissing voor helemaal totaal verkeerd. Que o hope de membro não de tempo é a cambia by Dat heel veel van de leden in die tijd a cambia é by durar riba já domingo. is gaan veranderen en hun sabbat gaan houden op zondag. E toma outro praticando pagano de Constantino. En heeft andere ongelovige dingen overgenomen vanuit het leerstelling van keizer Constantijn. A ué coisa vira mais erg. En nu is het helemaal erg Mas geworden. o outro, tu sabe tem um Jezabel En nu zegt hij ook, er is een Jezebel tussen jullie. quem de tayama sumes profeta, Wie zichzelf een profetes noemt. pero quando dice quem de tayama sumes, que Wie me no que tá, zichzelf een profetes noemt. o que tá Niet dat assim, hij er eentje is. eta sinha e riba me servidão arriba mal caminho. En hij leert en verleidt mijn knechten om te horeren. Que men tem ciência, tem informação robês, Dus er is een valse leer, een valse informatie in de gemeente Thyatira. que tá tentando correto en Thyatira. Ja, die Kuta eigenlijk in de filtra. gemeente van Thyatira nog verder is binnengedrongen. E também cambia a informação com Antônia. En die eigenlijk de informatie dat hun aan het krijgen is, verandert. E também como profeta, En zij komt als een profetes. assim como se fosse Deus di. Doe alsof het God heeft gezegd. Sendo que também esta riba é sua servidão de mal caminho. Terwijl zij brengt de knechten van God eigenlijk in de slechte weg. Para não cometer acto de imoralidade. Om te kunnen horeren. É parte que é não físico, pero espiritual. Dit is een spirituele iets. Que é cambio de verbos coe para não servir Deus maneira Deus te requerir. Vanaf het moment dat je dan kiest om God niet te gehoorzamen. E seguir informação robês que não está com Deus. En vervolg accepteer een valse informatie Spiritual, die niet van God afkomt. Juist. Spiritualmente, se imoralidade wat te cometer. En dus op een geestelijk niveau ga je eigenlijk ben je aan het horeren. Juist. Nós agora den Pergamo estava tinha também sabe mês com Antipas, agora foi? Weten jullie nog we hadden het over Antipas. Antipas estava tipo de gente que estava viva dentro tempo de Pergamo. Antipas was een type persoon, een groepering toch? Juist. Een type groepering die leefde in de tijd van Pergamo. Correcto. Quando estava anti-papa. Dat ze eigenlijk tegen het papale. Que leer ensinança que estava dentro tempo kai. Dus ze waren tegen het papale leerstelling die in die tijd bezig was. De caso aqui mesmo coisa, Isabela hoor. Dus in deze gemeente, En dat piano die hetzelfde. ende. Het praat niet over één persoon. É da piada um sistema, groepering que tem dentro tempo e We hebben het over een systeem, een groepering, een leerstelling dat plaatsvond in die tijdperk. juist, que assim a doutrina não falso Dat eigenlijk valse doctrine aanleert. e profecia não falso. En valse profeten, Yes. profetieën, Guiar para quem? Para Satanás. en geleid door de duivel zelf. Para sombra não te neutral. Want Para er is ser, geen neutraliteit, geen stabiliteit. juist, para você bata com Deus ou bata contra ele. Dus of je bent met God,
of je bent tegen God. Você batalha aqui entre Cristo e Satanás. Want deze battle is tegen tussen God en de duivel. Se você com Cristo, automaticamente com Satanás botar. Tem um texto um stap. Als je niet met God bent, ben je automatisch bij de duivel. Agora tá bom para nós bata quem tá Jezabel, para nós saber característica de ende que Deus que vem com Jezabel. Het is goed om te weten wie Jezebel is. Om te kijken wat de karaktereigenschappen zijn van deze vrouw. A história de Jezabel, botar em primeira ainda, se você wak primeira ainda, botar a história de Jezabel. De verhaal van Jezebel kan je vinden in de 1 Koningen. Se primeira ainda, se eu wak versículo capítulo 21, capítulo 16, capítulo 18, tudo para de Jezabel. 21? Se bem me dá esse agora aqui, Okay. diz para nós onde informação, de primeira ainda. Voor het verhaal over Jezebel, wie Jezebel is, kan je in 1 Koningen 21 Juist. vinden. Dan kan je het gewoon even in je eigen tijd even lezen. Awo, Jezabel estava a casar de Acab, qual estava a rei de Israël. Jezebel was de vrouw van Akar, die eigenlijk koning was van Israël. Israël. Ja. Que men é pueblo de Deus. Dus de volk van God. Awo, bota mira jij nanti um conta quadra. Je ziet al dat iets niet klopt. Pastor Jezabel, vamos quem Jezabel? Jezabel tá Judi Etbal. Dus Jezebel is de dochter van Etbal, Rei de Tiro e Sidom. koning van Tiro en Sidon. E estava um sacerdota de Astarte. En het was een sacerdoot van Astarte. Qual? Agora bom, tá quem cuta Jezabel tá? É um sacerdota que é cuta guia, é processo de adoração de Deus falso. Dus Jezebel was niet zomaar iemand. Zij was echt een lerares. Sim. Een sacerdota. Juist. E estava a proteger o profeta Nandibal. Zij was degene die de profeten van Baal Bom, beschermde. agora a história de Elias. Serie Carmelo, die basero de si Carmelo. Dat als je ziet naar het verhaal van Elias, Bom, agora ela reta o profeta Nandibal. hebben ze eigenlijk een soort wetenschap gedaan tegen de afgoden van Baal. Que ela bacandela, Deus bacandela queima e ofrenda. Ja, dat God eigenlijk vuur laten neerdalen en de offer eigenlijk verbranden. Ora na mate profeta Nandibal. Dus op het moment dat ze de profeten van Baal hebben vermoord. Bom, agora quem te nunca bota Elias corabes com den cueva? Wie was degene die heeft veroorzaakt dat Elias eigenlijk vluchtte en ging schuilen in Jezabel. Jezebel. So etapa a proteger o profeta Nandibal. Jezebel was de leraar, de teacher, zij beschermde de profeten van Baal. Agora, In die que tijd. mexe? Agora bom, a capta rei de Israel quatro pueblo de Deus. Dus Akab was koning van Israël. Wat Que de mexe volk van God koning is. de rei, rei de Deus, o pueblo. Wat doet een koning die moet regeren op de volk van God? Com sacerdota de profeta não falso. Die getrouwd is met een sacerdoot van een valse profeet. E etapa tá faio garafal. Daar was een, De tempo e Jezabel introduzi su praticando pagano. in die tijd heeft Jezebel zijn valse leren eigenlijk geïntroduceerd Juist. en aangeleerd aan de volk van God. Ela introduziu religião falso. Hij heeft zijn valse religie aan de volk van God aangeleerd. E ela o pueblo de Deus cai tem su gara. En heeft de volk van God eigenlijk laten vallen voor zijn valsheden. Ela mata todo estanco tava adorar Deus. Zij heeft ieder laten doodmaken die God, de werkelijke God aanbad. Pastor, su Deus tang so bal mestera adorar. Omdat iedereen moest alleen maar de afgod Baal en haar andere afgoden aanbidden. Lá no sua diz um nhapa não den primeira ainda então agora me quepa nos cuepa no sua que tipo de ende Jezabel tá. We gaan toch even naar Nós check no sua qual que to, no sua Kiko. Even kijken. Nós sabe de quem Jezabel tá, que tipo de ende Jezabel tá. Ja. No sua capítulo 21. A sombra tava tem homem que chama Nabot. Sabe você tem o nome de Nabot. O Nabot tava tem kunuku banda de palácio de Acab, quarto rei de Israël. Nabot, ik weet niet of jullie die verhaal kent van Nabot. Nabot had een hele grote
tuin naast het tuin van de E koning. hè? palácio Palácio. de Ja. Acap, right? Acap. Agora, Acap aqui, tava taqueira bossa, ela sinta wak e kunugo aqui de abot. Nabot, me kemen. Akab die zat gewoon echt naar die tuin van Nabot te kijken. En eigenlijk begeerde die hij wou het hebben. Hè? Sim, eta Ja. que você lá mira como bonita e coisa Hij não zag tá. hoe mooi die zijn vruchten, zijn groenten, zijn bomen, alles was. E tá bem isso palácio. En het was naast een É paleis. dia né, me compra terreno aqui fora Nabot. Dus die koning Akab zei van, ik ga gewoon die tuin van Nabat Anteore, overkopen. sim, anteore. Ja, me bira dom de. Dus dan ben ik dan de eigenaar. Ora lá vai se que Nabot oferecer oferta. Wanneer de koning naar Nabat is gegaan om zijn wens voor te leggen. Nabot que não, me bem que não aqui. Dus Nabat zei van nee, So de renster is o tata não. dit is een erfenis van mijn vader, ik kan het niet verkopen. Awel, Acap abai rabia. Dus Akab is heel boos weggegaan. Vai, ni come que era come. Akab wilde niet eens eten. Wak o Isabel também, mas que Isabel também se. Lá em versículo Die ging 5. gelijk naar zijn vrouw. Não, lega drumi, vira loma, en que come que papia. Oh. Awo, Isabel abin, se que su casa, vai versículo 5. Jezebel is bij zijn vrouw aangekomen, vers 5. Mas sua esposa Isabel abin cerca de EBC. Daarop kwam zijn vrouw Jezebel bij hem en sprak tot hem. De combo espírito tá sendo desanimar Waarom- como não tá come. Waarom zijt gij zo gemelkig gestemd dat gij niets eten wil? Me pode imaginar me com sliu com Ik kan me ela bin. voorstellen hoe sluw zij kwam. Assim ela bise, pa sombra, minha papia com Nabot e Jezreelita e a bise, do nome boco nuco de Wendrive pa placa, of se boque, lome do nabo outro kunuco de Wendrive na seu lugar, mas ela bisa, me nota do nabo meu kunuco de Wendrive. Toen sprak hij tot haar, ik heb met de Jezreeliet Nabot gesproken en tot hem gezegd, geef mij toch uw wijngaard voor geld. Of indien gij dat liever hebt, wil ik u er een wijngaard voor in de plaats geven. Maar hij zeide, ik geef u mijn wijngaard niet. O Isabela. Isso, wat Isabel o versículo 7. E sua esposa Isabela bise, Daarop zeide zijn vrouw Jezebel tot hem, mira, nota abo tem autoridade para Israel agora. gij oefent nu eens koninklijk macht uit over Israël. Lanta, come Sta op. pan. Sta op en eet. E larga o coração tá contento. Laat uw hart vrolijk zijn. Lomi do nabo econômico de Wendrive Ik- Nabot Jezreelita. Ik zal u de wijngaard van de Israëliet Nabot geven. Entendeu? Agora, Mas ni zekerheid- acab, sim, a nini acab mesmo não pensa, ela rabe vai dormir sem comer. Qual can ser? Zelfde koning die sprak niet zo. Die dacht van ja, Wa com ik ga astuta maar Jezebel slapen. tá? E di ma bom, não tá bota rei agora aqui, acab, tá bot, logo Kijk bot hoe decidir botin sluw- com a botar aí. Kijk hoe sluw die vrouw was. Ben jij toch niet de koning? Alles wat je wil krijg je toch? Que man, ela lanta espírito de autoridade de acab. Dus, zij zorgde om de geest van autoriteit eigenlijk wakker te schudden in de koning Akar. Então ela bisa acab também. Lobo hanya econômico de Wendrive. En hij heeft Akar echt verzekerd dat hij zal de wijngaard krijgen. Agora bem, agora bem com plan macabro. En nu kom Jezebel met zijn slechte plan. Macabre. Versículo 8, aqui da bisa. Goed. Assina ela escreve algum carta na nome de Acab, Toen schreef zij brieven in de naam van Akab, a ceia não com o selo de Acab verzegelde die met zijn zegel en zond de brieven, ja, e a manda carta não para o anciano não e para a gente não nobreza que estava da Bíblia cerca Nabot dentro do estado. en zond de brieven aan de oudsten en de edelen die bij Nabot in zijn stand woonden. Agora ela escreve de carta não In de brieven had zij al dus geschreven, proclamar ayuno e pone Nabot cinta na cabeça do pueblo roep een vasten uit en zet Nabot op de eerste plaats van het volk. e pone dois homens perversos delante Zet voor 2 mannen tegenover hem e larga não testificar contra Dieu bisando. nietswaardige liederen die al dus van hem moeten getuigen. Bo amalish na Dios irei. Gij hebt God en de koning vaarwel gezegd. Anto sakepa foi pedreia mata. Voer hem dan naar buiten en stenig hem, zodat hij sterft.
Que plan de Jezebel? Kijk wat voor plan Plan Jezebel heeft. satânico. Een hele duivelse plan. Mas eu conheço que Nabot, ó. De wijngaard was van Nabot. Tá algo que lá em herança de je. Hij heeft het als erfelijk É de tudo gekregen. direito de sem quem não é. Hij had alle recht om te zeggen, ik verkoop hem niet. Awo não, porque men não, porque tá me tem autoridade, tá me tem casar direi. Dus nu zeg je van, oh, ik heb de autoriteit, want ik ben de vrouw van de koning. Ela toma etrimilidade esquibicarta na nombre de Acab. Dus hij heeft gewoon de recht op zich genomen en de brieven namens de koning geschreven. Juist, sejecus é seguido de Acab. Verzegelde met het zegel van de koning. Que hora carta chega, não também era que tá Jezebel esquibie, perto Acab. Dus op het moment dat die brief is eigenlijk aangekomen, zien ze niet dat het de vrouw Jezebel heeft geschreven, maar ze Quase zien dat de het um een rei. koning is. Dus het is Juist. een brief van een koning. Que men assina, ela não assim maneira Acab of Jezebel impostor esquibi. Dus zo hebben ze dan gedaan zoals Jezebel eigenlijk heeft voorgezegd. E assim Denken dat het de koning was. assim não mata Acab, Nabot me men. En zo hebben ze Nabot eigenlijk gestenigd omdat hij tegen de E koning ela was. vinha conosco bisa aqui. Minha esposa até conosco um primo com homem sabe aqui. En toen kwam Jezebel bij zijn man. Kijk, dit is de wijngaard dat ik heb gezegd. dat je Abo moet bambing kijken. que bating Tiatira. Nou, laten we dit even terugbrengen in de gemeente Thyatira. Deus também está cosme te encontra bo. God heeft gezegd, ik heb iets tegen jou. Bo tem que yama sumes profeta Jezebel. Er is eentje die zichzelf een profetes noemt, Que men Jezebel. denk het tempo de Tiatira aqui tem grupo, tem sistema, Dus in de tem tijd van de rende. gemeente Thyatira was er een systeem, een persoon die een valse leer, Que tá assim como se fuera die doet alsof que é um profeta de Deus. dat hij een profetes van God was, Pero sin embargo também estava para seduzir para riba e povo de Deus de mal caminho. maar het zeg je om eigenlijk de volk van God in een verkeerde weg. Vez que nós wata quem tá esse sistema é coisa com a lanta dentro tempo aí. We gaan zo kijken, wat is het systeem of de leer die is opgekomen in die tijd. E você Deus é um Deus de amor. God is een God van liefde. No momento que Deus destrui o mundo aqui, Op het moment dat God deze wereld vernietigt, não está existindo nenhum rende que Deus tem uso. dus niemand kan zeggen dat God is een onrechtvaardige God. No versículo 21, In de vers 21, na Revelação 2, in openbaring 2, é também imagine tempo para arrepentir e não que arrepentir de sua imoralidade. en ik heb haar tijd gegeven om zich te bekeren, maar zij wil zich niet bekeren van haar hoererij. Que man Deus aduna profeta, esse sistema falso aqui, tempo para arrepentir. Dus God heeft deze valse profeet gewoon tijd gegeven om zich te bekeren, Pero não arrepentir. maar hij heeft zichzelf niet bekeerd. Pero você quanto tempo Deus aduna gente na que para arrepentir? Weet je hoeveel tijd God deze mensen heeft gegeven om eigenlijk te bekeren? Lá me começar, nós terminar com Pérgamo, último. We zijn gestopt bij Pergamo vorige keer. Lá assim eu teria slide para mim, teria screen. Podemos ver que não. Pérgamo, Je ziet hier Pergamo a reina de 303 is geregeerd van 313 até 538 tot en met 538 depois de Jesus. na Jezus. Essa aqui, quem estava Constantino? Romano. Wie was toen de tijd de regering? Keizer Constantijn. Juist. Que man, depois de 538, Dus na 538 a começar o Papa, do sistema papal de Vaticano que é estabelecer. begon de leer van de paus, begon de leer van de paus. eigenlijk. Juist. Ela termina a medicina de 1798. En die is in 1798 geëindigd. De com, Waarom? pastor Marquinan, a Revolução Francesa, Omdat hier het Franse revolutie, Napoleão Bonaparte, Napoleon Bonaparte, e General Berthier, de generaal Berthier, adrenta Roma, is Rome binnengedrongen e ela que Papa Pio VI preso. en heeft de Papa Pio
6 gevangen genomen. E não ela acaba que poder sistema papal aqui. En daar is de macht, de papaalmacht eigenlijk vernietigd. Pero você quanto aia é sistema que aia para repentir? Weet je hoeveel jaar deze systeem heeft gekregen voor God om zich te bekeren Bom mês para en te contar. stoppen? Começa para contar de 538 Van 538 tot en met até 1798. is 1260 Juist, jaar. 1260 anos. Deus, dentro do amor e misericórdia, Ja. aduna esse sistema que para repentir de lo que da bezig is. Om deze systeem eigenlijk, deze groeperen mensen, om te bekeren en te stoppen met de valsleren in de gemeente van God. Pero te tabi sabe, implementeren. juist, tabi sabe e não arrepentir. Maar volgens geschiedenis kan je zien, ze hebben zich niet bekeerd. Quem para mira com quanto amor Deus tem para Zie je ele. hoeveel liefde God heeft en geduld ook. Hè? God heeft voor de mensheid. Sim, quem para mira que não de 538 até 1798 esse teatro a reina. Então, é vai mesmo período se eu a história que estava tem é Inquisição. Você sabe dizer acaba? In de tijd van 538 tot en met 1798 na Christus was de tijd van de inquisitie. Dat we al eerder hebben eigenlijk Juist. gesproken. Ja, mas ainda para machar de nós sabe dizer acaba anteriormente. Dus we gaan niet zoveel, we gaan niet echt erop in, maar we zijn al eerder, was al eerder aan bod gekomen. Pero nós acaba que sistema que estava de som com a executar Inquisição estava tá. Maar we weten nu dat het systeem die de inquisitiewet heeft binnengebracht, Estava tá sistema papal que agora introduzido na 538. waren de Vaticanen. Juist. Dus de Romeinse kerk. Correto. Não há Inquisição. Hun hebben eigenlijk de wet inquisitie binnengebracht. E nós também era fora de isso não promete que na mesta não aceitar não acessar. En we hebben gezien in de vorige studie dat ze hebben eigenlijk toegegeven dat ze dit hebben Que gedaan. man, En não wat discussão. was inquisitie ongeveer? Inquisição, Voor de mensen die nu sim. kijken. Inquisição estava tá o boaque de história, também não a saca lei não decreto não para matar tur gente. Inquisitie is eigenlijk een wet dat ze hebben ingebracht om iedereen die tegen het Vaticaanse leer ingaat, om te vermoorden. Juist. Maar op een brute wijze. Da marcha milhões de cristianos na mata de tempo Heel aqui. veel christenen zijn in die tijd dood gegaan. Kima. Omwille van de evangelie. Comedor de leão, Opgegeten door leeuwen. que man, Gescheurd door juist, paarden. juist, que man tá sim andava tá mata cristiano em tempo aí. De christenen waren in brute wijze vermoord. Tur que estava daí contra de governação papal, Ieder die tegenging tegen de leerstelling van de katholieke kerk, estava tá ordo considerado como heresia. werd eigenlijk gezien als een Heresia. heresia. Antore castigo de morto. En toen was je dan het gewoon doodstraf. Que assim na Right. mata tanto de cristiano. En toen zijn heel veel christenen in die tijd E bom mira tabisa vermoord. na versículo 22 e 23, En in vers 22 tot 23 zegt: mit lo me tirava riba cama de maleza. zie, ik werp haar op het ziekenbed. Eles não cometem adultério com ele, lo me tira de grande En tribulação. hen die met haar overspel bedrijven, breng ik in grote verdrukking. A menos que não arrepentir de sua obra, não. Indien gij zich niet van haar werken bekeren, E lo me mata sujunang com peste. en haar kinderen zal ik de dood doen sterven, E toda a igreja não lo saco. Ah, me tá isso com da mente e coração. en alle gemeenten zullen inzien dat ik het ben die nieren en harten doorzoek. E lo me duna cada de vós segundo vossa obra, não. En ik zal u vergelden en ieder naar uw werken. Que en toda maneira Deus apurba para alguém na que arrepentir. Dus op alle manieren heeft God geprobeerd om deze mensen zich te laten Hincanar bekeren. em tribulação. Hun hebben gezet in verdrukking. Para waco não tá wake up bira voor die mal caminho. Om te kijken of ze dan wakker schudt en toch God herkennen en zich bekeren van Juist, hun pero valse nada vrede. não tava tem êxito. Maar niks had de succes. Que é para mira que Deus aduna espaço e tempo para convertir. Dus God heeft de tijd gegeven om zich te bekeren. E tá bom para nós tomar nota que den é período de com mas agora mexer em começamento em duas fases. Weet jullie nog, we hebben gezegd in het begin van de brief van Thyatira, kon je lezen, daar waren 2 fasen. De eerste Tava en de tá laatste. no momento que esse tempo papal a
instituiu mês na 538 depois de Cristo. Even het op het scherm zetten. Dus op het moment dat de Romeinse kerk het leer heeft ingebracht in de tijd van 538. Juist. E na 517, En in het jaar 1517, aqui nang Martin Lutero Martin Lutero, a começar sua reforma protestante. die begon eigenlijk te protesteren Sim, contra Tegen? de sistema papal. de leerstelling van de katholieke Goed. kerk. Também estava tão católico com a sali e rainha e um verdade não. Die eigenlijk ook een katholieke was, maar die heeft de waarheid gevonden door te leren, door de schriften te bestuderen. En heeft de waarheid, iets van de waarheid Juist, meegekregen. juist. E nang de 517, En in 1517, no momento que ela começar a reforma aqui, op het moment dat hij de reforma is begonnen, a surgir hope outra igreja não. zijn er heel veel andere kleine kerken A bem begonnen. que é luterano não, quatro de gemeens, Martin Lutero, Zijn meegegaan met het Lutheranen, Calvinista não, de Calvinisten, Anglicana. Anglicanisten. E esse não se o bom tá considerar é não En de mama. en die zijn eigenlijk de kinderen van de moeder. Para sombra a igreja católica, tava tá igreja estatal tem tempo aí. Want de gemeente katholiek of de kerk, katholieke kerk was een Lo que me quemen com a igreja estatal tá, uma igreja que tem poder civil e poder espiritual. was een gemeente die echt veel macht had, zoals op het geestelijke gebied als het politieke gebied. Juist. E isso não conseguia com a luterano, calvinista, anglicana, En degenen die hem zijn meegegaan, net als de Calvinisten, Lutherianen, não também tava a igreja não estatal que é poder civil. waren ze ook gemeenten die de macht hadden, zoals politiek of civiele rechten, als geestelijk. Tava se então considerar mesmo coisa que é mama quase católico, Daarom werden ze eigenlijk meegezien, meegeteld, als net als de moederkerk, wat is de katholieke kerk. você diz Paulo já cai, como se Maar Paulo já cai muito leu fit. Tem contato do eu. de appel van niet ver van de Siete boom. coisas. Uma perde e com o acadêmica bem. Pero esse aí mesmo. Que é para mira que maneira é mama assim, não tá mais mesmo coisa. Eu vai de história, eu vou mira que a igreja na aqui nasce, na Als bebringa je terug naar de geschiedenis gaat, kan je zien wat hebben ze gedaan. na abai contra de católico na dor de perseguir na time, como não tá da hora perseguir. Deze kleine kerken die zijn op ontstaan, zijn tegen de katholieke kerk gegaan. Eu a Jesus, mas eu lamche la wado mata. En Jezus net als een lam eigenlijk É reformista não, cantar na hora que ma. de gereformeerden waren zingend doodgegaan. Se nunca in zijn man a saca espada mata nenhum ende. Zonder één keer eigenlijk tegen te vechten met geweld. So não abogado de Cristo Jesus. Omdat hun advocaat was Jezus. Pero essa aqui na luterano, calvinista, anglicana, Maar deze groepering, Lutheranen, Evangelicanen, não estava também guerra contra catolicismo, não, católico não é. gingen ze eigenlijk in oorlog voeren tegen de katholieke kerk. Para Dus met geweld. para PC da hora considerar uma pessoa tem mesmo princípio Daarom é mama. werden ze eigenlijk gezien als de kinderen voor de moederkerk. Ja, maar- Omdat ze hadden dezelfde manier van Sim, vechten. não problema estava da poder, esse andava daqui, poder. Hun probleem was macht hebben. Então, o único poder é cristianismo é a palavra de Deus, nada outro. En het enige macht is het woord van God. Que para mim era apesar que não a começar que reforma luterano e protestante, Dus als je goed ziet, ongeacht ze zijn begonnen met om tegen de katholieke kerk in te gaan, pero toch não pensamento sutra estava tarobês. maar hun denkwijze achter het gevecht was verkeerd. So estava tem que poder. Omdat ze wouden het macht hebben. Pero em outro simão não sabia o é igreja não vai reformar para fora do deserto. Então agora nós lemos aqui beleza. Oké, volgende week gaan we kijken naar die groepering die zich hebben gereformeerd buiten de kerk. Juist. Que se a manter essa ensinança Die correta. wel het leerstelling hebben
vastgehouden. Durante, Hoe het juist, was. durante die persecução que estava da Inquisição. Tijdens de achtervolgingen en de vervolgingen en al die martier. Pero isso não qualquer da Europa aí, Degene die echt in de deel van Europa zijn gebleven, não está considerado e unang die mama. worden ze gezien als de kinderen van de moederkerk. Passou não a reformar realmente, Maar espiritualmente, ze zijn niet geestelijk eigenlijk gereformeerd. não estava daquele poder, Ze wouden eigenlijk de macht hebben. tanto e não a faia. En daar zijn ze verkeerd gegaan. E não está me da bisa, não só aqui não da bisa da história. En we gaan even Essa que da kijken. história dona, tá legal em espanhol, para me da traduzir na hora. Oké, we gaan kijken wat ze zelf zeggen. Segundo me tá gewoon bisa bota, na pagamento bota bisa. Aqui não tá Johan van Dollinger, sabe que tá historiador. Johan van Dollinger is een geschiedenisser. Eta bisa, den história In de geschiedenis não tem nada mais incorreto para querer que ele fora protestante, is er niks oncorrect om te geloven dat que ele luta de reforma estava tão luta para intelectual, que men, het strijd van de gereformeerden was een strijd intellectueel. que men lo que bisa que na mim botei de frase, lo que luta de reformista não estava tão luta espiritual para a verdade de Deus. Dus eigenlijk wat hij hiermee wil zeggen is de strijd dat de protestanten tegenvechten tegen het katholieke kerk was niet eigenlijk voor het evangelie van God om te beschermen, maar het was meer voor macht. Juist, esse que men, esse história tu sabe que não, Dat é is wat de luta, não estava tão geschiedenis luta zegt. santo. Dus het Of luta strijd, não santo, não santo não, o luta correto, dus de strijd was geen correcte strijd. pero estava tão luta para poder. Het was meer voor macht. Também não estava tão mata e católico não, Terwijl ze eigenlijk de katholieken doden. que men para mira que não estava não mantém o princípio espiritual. Dus ze hielden niet het geestelijke of de waarheid van het evangelie omhoog. Maar ze gingen tegenvechten tegen de katholieke principe. Juist. Maar puur om macht. Pero agora aqui, nós estamos ante e estudo que não, Oké, we gaan even nu tot hier laten. para Dan is outra het veel semana, informatie. outra semana, nós estamos dentro de e caminho nós termina acaba aqui e nós estamos vai dentro trove. Volgende week precies waar we nu zijn gebleven. E nós Gaan we estamos verder in. nós estamos añadir acerca En dan gaan we dan toevoegen para nós poder chegar a mais detalhes de igreja Tiatira. om meer eigenlijk te weten te komen over de gemeente Thyatira. Que men, wapa bote outra semana trove. Dus zorg dat je er bent volgende week. Pastor, essa aqui tá introdução, essa aqui tá. Dit is eigenlijk meer een Aí tem introductie hoop mais, van de gemeente Thyatira. sim, Nu is tem er, hoop mais para nós, para mim. ja, er volgt veel meer een combinatie met geschiedenis om te weten over deze gemeente. Ok, danke para boa atenção. Dankjewel voor Met jullie aandacht. Contente com a permitindo de dembo lugar, We caminho de zijn botar. heel erg blij weer dat we dan weer in jullie huizen mogen zijn. No lá nós aqui da quadra posso de oração We houden jullie in gebed in Nederland. e mais que luta não apresentar. Wanneer al komen de strijden, Foi dia nós começamos a bisa, com nós batalha nós dentro aqui. vanaf het moment dat we zijn begonnen hebben we gezegd, zal een battle zijn. É batalha tá real. Ja, deze battle is real. Então, pero Deus é todo-poderoso Maar God is allemachtig. e é vitorioso. En ja, victorisch. Sempre me da bisa, diabo te lutou conosco, cabeça que tá foi, só nem cabeça. Want de duivel eigenlijk vecht zonder hoofd met ons. Você lekker da vencer acaba. Want die is al vernietigd, hè? E be cruz de Calvário, diabo quer derrotar. Dat, Nós não quer fiel na Hij Jesus. vernietigt. Yes. Nós não quer fiel na Jesus para nós por ter vitória junto com ele. We moeten echt trouw blijven aan Jezus om de victorie eigenlijk voor te brengen. Ok, lá nós terminamos a palavra de oração. Nós Teresa, Tata Deus, nós agradecemos um dia mais como por estar conosco à tarde, de estúdio aqui. Danke por a oportunidade que você nos por trazer o evangelho, a mensagem de Deus. E Tata Deus, te para bendicionar o humano que está escutando, liba na televisão, na app, telefone, tablet. E na Holanda também temos uma bendição especial para nós, para sacrificar e abrir tempo para nós escutar a palavra. Bendicionar ricamente, espar, proteger, bendicionar a porta, salida, entrada e permitir que outros irmãos não possam trocar nós juntos para estudar a palavra de Deus. Bendicionar e estudar aqui grandemente, permitir que tu coisas para que for a vontade. Então, oração e pedimento para nós ser digno
Recebi tudo isso aqui não. Em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amen. Ok, dank u meer, mas. Até outra semana que Deus quer. Tot volgende week.